Ruim 600 kinderen op Schouwen-Duiveland staken de armen uit de mouwen op de Nationale Boomplantdag. Er werden honderden wilgen geknot en bijna 40 bomen geplant. Burgemeester Gerard Rabelink hielp een handje mee. Het is belangrijk dat kinderen bewust worden van de natuur. Nou, en wat is mooier dan op in het prachtige voorjaarsdag als deze om dan een paar bomen te planten. Ik denk dat er als op school veel aandacht aan besteed wordt dat dat heel goed is. En dat kinderen later met hun eigen kinderen weer kunnen genieten van de bomen die nu geplant worden. De boomplantdag was ook meteen de officiële ingebruikname van een nieuw uitzichtpunt bij Zierikzee. Dit punt kijkt uit op de nieuwe natuur van Planturenluur.